los. Wenn het koning het en zijn lakai is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koning Hert? En Harry Haver. Zo Harry er al aankomen. Even Sjen. Nee, nog net. Mooi. Dan eerst zien verrassing. Even een verstopje. Ja, zo. Ja, want Jood had Harry een voetbalwedstrijd en hij is er wist van dat zijn ploeg Jood kampioen wordt. Ja. Het leuk zijn. Oh, daar is hem ha. En we hebben een bootschip en het leidt aan de singel. We hebben Mopper de mopper. Daar is onze kampioen. Vries broodje op, want nodig Jozef. Het is net eerlijk. Die skiertsrochten wie sappertijdig. Bah. Ja, maar wat nou dan? Heim net woon, ik bedoel, binnen je hem geen kampioen worden? Nee. En ik wie nog wel zakkoord. Oh. Wat een gaasje. Hast ik scoort? Ja. Nee. Ja, ik skeert krek naast de goal. En toen hebben we dus een beetje verlen. Ach, nou ja, er ben ik wichtige zaken, hè. Daar hast toch die best die en het gaat net alleen nog om het winnen, hè. Waar gaat het dan om? Nou ja, om de willen en de gezelligheid en zo. Ja. Oh, wacht eens even. Ik ga wat van die kort, wat lekkers. Zeg eens, een kampioensgebak. Nou ja, ik bedoel... Een kampioensgebakje? En we binnen net eens kampioen worden. Oh. Ja, zus. Ja, maar Harry... Een kampioensgebakje. Nou, ex-sneu. Kampioensgebak. Binnen die is kampioen. Ja, ik hier misschien krek wat meer oefenen matten als voetballer. Ja, Virgil van Dijk die oefent altijd een elke minuut. Ja, wist. En als Frenkie de Jong verlen hier, dan zou de voeten dadelijks en huppatee weer oefening gaan. Ja, wist. Ja. Oh, Koning Hert! Koning Hert! Ja, dat is de goal. Ja, Jo binnen dus de keeper. ja. En ik beziek je de bal in het goal te schieten. Ja? Ja. Wacht even, Harry, hè, mis koel, hè. Oeh, ja. Haha, yes! 1-0. Het is net eerlijk, ja. Nee. Nou, oké. Ja. Hoe zit een keeper-ekkel daar? Ja. Sok zo wat. Ja, precies, ja. Sis Harry, sis na het sporten, dan mag je toch altijd heel goed eten, hè? Wat zullen wij... Oh ja! Oh, yes! 2-0, joehoe! Nee, helemaal geen 12-0. Wij zoen alleen nog maar even oefenen, hè? Oh, het wacht je even, dan leidt ik nog toeken. Ja. Oh ja! Oh, 3-0! Yes! Yeah! Ja, sis, dit is toch belachelijk? Belachelijk! Ja, maar koning Hert, het gaat net om het winnen, ommers. Het gaat om de gezelligheid. Ja! Nou, ik vind je niet gezelligs oor. Ik toch net meer met. Koning Hert. Atulo. Dus je kennen net Zeo verlies, koning Hert. Olé, ik ben de kampioen van het koningsbos. Oh ja? Nou, ik had toevallig vol het kampioensgebakje, hè? Ja, maar ik wil het kampioensgebakje. Nee, dat is van mij, hè?
Oh, Matthias Sjen diepbalvlucht, heeg. Wat? Nee, nee. Ja, maar ik zag hier dag geen bal. Ik denk dat er alweer voort is. Ja. Ja, maar- Olé, ik ben de kampioen van het game. Van het game. Nou, dat mij wel zou wezen, maar ik hou het kampioensgebakje. Oh, Harry. Doe grutte dogen niet.